Hey, goedemorgen. Even iets dichterbij. Ja, zo. Ik heb een makkelijk make-upje, makkelijke haarstijl. Ik blijf vandaag thuis. Maar ik heb een shoplog voor jullie. Want, ja, ik heb een heleboel gekocht. Ik begin met de Bougie Shop. Bij de Bougie Shop kreeg ik een mailtje op een gegeven moment. Dat zij de nieuwe Catrice spullen al hadden. Toen dacht ik, wat vroeg. Het is half februari ongeveer. Maar goed, ik heb wel wat dingetjes besteld. Dingetjes die ik moet natuurlijk alles zelf betalen. Dus ik koop eigenlijk alleen maar wat ik denk dat interessant voor mij is. Ja, let op. Ik doe even een bril op. Wat ik interessant vond was de Sensitive Gel to Oil Cleanser. Even zo. Dit leek mij interessant voor 's avonds. Dat wil ik wel gewoon proberen. Wat ik nog meer heb gekocht is de Vitamin C Fresh Glow Primer van de Clean ID Line. Is het leuk dat je mij niet meer ziet dan? Dan heb ik besteld de Perfector Poreless Blur Primer with niacinamide. Dit is een nieuw design. Dus ik denk dat dit dezelfde is als die ze al hadden, maar dan in een nieuwe verpakking. Ga ik proberen. Dan heb ik de Clean ID 24 uur Hyper Hydro Skin Tint met hyaluronzuur, squalene en aloe vera. Deze. Heel erg benieuwd naar. Ik zag gisteren al bij Floating in Dreams dat zij hem al online had staan. Ja, ik ben benieuwd. Ik heb de SOS Spot Treatment Pore. Hier heb ik ook wel eens de toner van gehad en de serum en nou ja, goed. Dan heb ik twee mascara's gekocht. De Catrice Maxit Lash Extensions Vibers Volume en Length Mascara. Zo doen, zo doen. Zo lekker, zo voel ik. Zo lijkt net zo'n boef. En ik heb de Catrice Volume Pure Volume Mascara. Maar die hadden ze alleen maar in de waterproof versie. Nou, vind ik op zich niet zo erg. Dan heb ik een lipstift gekocht. De Drunken Diamond Plumping Lipstift in de kleur 020. En dat is een, ja, iets van een nude-achtig ding. Maar er zit wel echt, ik weet niet of jullie het kunnen zien. Zie je dat? Heel veel glimmertjes in. Ik heb de Clean ID Hydra Lip Plumper gekocht in de kleur. In de kleur. Beige Dahlia. En ik heb de Better Than Fake Lips Volume Gloss gekocht. In de kleur Plump It Up staat hier nog op. Maar er staat geen kleur op. In de kleur weet ik niet. In de kleur weet ik niet. Ja, weet ik niet. En ik heb de Glow Lover Oil Infused Highlighter gekocht. In de kleur Glowing Peony, dat is 010. En die is echt ja, ben heel benieuwd hierna. En dan kreeg ik een cadeautje. En dan heb ik hallo.
Hallo. Dit is de Face Mask Brush. Dit is van siliconen en dit is van haren. Dit is de Boozie Shop Face Mask Brush. Nou, helemaal goed. Dat was hem. Altijd leuk om zulke dingen gratis te krijgen. Sorry, ik heb jok aan mijn neus. Als jullie lichtflits achter mij zien, ik heb het schaatsen aanstaan. Dit was hem. Tot de volgende keer. Bedankt voor het kijken. Doei!